alami ati seki mi deka bo on problema. Na arutonde abdodraya sambu. Alami ati. Look at drape apanya hier san ku drape. En SMS in het huis. Ai, ze snelheid was toch groot. No. Door mijn schutting. Mijn schutting is opengebroken en ik kan last krijgen van de dieven en de zwervers. En daarvoor ben ik bang. En dan ben ik niet veilig meer hier. Was je thuis dat het gebeurde? Nee, ik zat in de kerk. Ik werd in de kerk gebeld door verschillende mensen. Maar ik kon het niet opnemen omdat de dienst gaande was. En ik dacht, mijn god, wat is dat misschien? Is dat huis gebroken? Dus, maar toen ik kwam, dan was het wel niet zo ver. Alleen de schutting. En hier achteraan van die Chinees. En die powerhouse. Oké. En nu, wat nu? Hoe verder? Want die schutting moet gemaakt worden. Ik kan niet zo blijven. Ik vond dat ik veilig was. Maar door dit? Nee. Dan ben ik echt niet veilig. Hey! Goeiedag iedereen, ik ben Serena en ik ben lid van A20 en we zijn vandaag in Nikeri om onze boodschap te delen met Nikeri. En wat is onze boodschap precies? Waar het bij ons om gaat, waar het om gaat bij A20, is om Suriname. Wij zijn Suriname. Wij zijn Suriname komen op een plaats van hele hoge ontwikkeling. We hebben zoveel rijkdommen, we hebben hout, we hebben goud. Hier in Nikeri is er zoveel vruchtbare grond. We hebben mogelijkheden voor visserij, we hebben zoveel bossen, we hebben genoeg. Zodat iedereen tot ontwikkeling kan komen. Wat zien we vandaag aan de dag? We gaan achteruit. In plaats van vooruit gaan we alleen maar achteruit. Als we alleen maar kijken naar de koers. Toen voor 2015 hadden we een koers van 3,35 en nu vandaag gaan we aan een koers van 8 zoveel. We hebben een schuld van ongeveer 3 miljard US$. We gaan alleen maar achteruit. Dat betekent dat de tijd nu is voor verandering. En wat zeggen wij? Wij zeggen we zijn gekomen om te vechten tegen fundamenteel onrecht. En er zijn al die onrechtvaardigheden die ten grondslag liggen van deze situatie waarin we nu zijn. Bijvoorbeeld het feit dat huisvesting zo slecht is. Het is normaal in Suriname dat kinderen pas wanneer ze 30 jaar zijn uit huis gaan. Maar eigenlijk is het abnormaal. In feite moeten kinderen van een jonge leeftijd moeten als jongvolwassenen al over een woning kunnen beschikken. Doch hier in die kerk moet het kind naar de stad gaan wanneer ze naar de universiteit willen gaan. Ik heb met vriendinnen gezeten op school die vanuit die kerk zijn gekomen en zo moet het niet zijn. En wij geloven dat we zo niet hoeven te leven in Suriname. We zijn zo'n groot land. We hebben zoveel ter onze beschikking en we zijn maar met ongeveer nog 500.000 mensen. Dus wij geloven in de potentie van Suriname. En wij geloven dat het anders kan. Wij geloven dat wanneer de right person on the right place is, met de juiste deskundigheid, dat we echt wel tot ontwikkeling gaan komen. Wij zeggen daarom, we gaan die corruptie ook dat krachtig aanpakken. Toch, zodat wat behoort toekomt aan mensen, dat zij het ook krijgen en de mensen die hebben gestolen van ons, dat wij dat daar ook tegen zullen optreden. Dat zijn de ideeën die we hebben. Ook wat de economie betreft hebben we landbouwdeskundigen binnen A20 die bezig zijn met de plannen. En wanneer de juiste persoon op de juiste plek is om het uit te voeren, dan gaan we allemaal tot ontwikkeling komen. En dat is wat wij geloven. En wij hopen dat u ook klaar bent voor de verandering. Tot slot wil ik zeggen, wanneer je iets nieuws wilt hebben,
kan je het nooit doen op een oude manier of met een oude denkwijze. Daarom is het belangrijk dat mensen opstaan, rechtvaardige mensen met nieuwe, frisse ideeën over hoe Suriname verder tot ontwikkeling te brengen. Heeft u tot slot iets te voegen? Ja, tot slot wil ik zeggen dat wij geloven dat het anders kan. En daarom is onze slogan ook: het kan anders, want travas deed. En wat kan anders? De economische situatie waarin we leven, waarbij er steeds geld wordt geleend. Wij zeggen dat moeten we niet meer hebben. We moeten juist gaan focussen over hoe de productiesector, hoe we dat kunnen gaan stimuleren. Die instituten, hoe we dat moeten gaan versterken. Mensen gaan stimuleren om hun eigen business op te zetten. Dat is waar we ons gaan moeten focussen. En niet op partijpolitiek, op het vullen van zakken van personen, dat het maar een groepje mensen vooruit gaat. Nee, we moeten er allemaal beter gaan worden. Er is genoeg in Suriname voor iedereen om tot ontwikkeling te komen. Het kan anders, want travas deed. Hallo kijkers, Sabrik Ramram, namaste, assalamu alaikum, mijn naam is Ishara Aktueel en ja, vandaag ben ik met het vervolgvideo van nierfuncties terug. In de vorige video heb ik behandeld namelijk de functie van de nieren en de symptomen. Waaraan kan je het zien dat u problemen hebt met uw nieren? In deze video zal ik het hebben, namelijk de oorzaken en de behandeling. Hoe ga je het aanpakken? Als eerste is de oorzaak van nierfunctiestoornis suikerziekte. Als u insulineresistentie hebt, als u een verhoogde bloeddruk hebt. Deze kunnen de oorzaken zijn van een nierfunctiestoornis. Als u bekend bent met deze drie, wil zeggen na 10 tot 15 jaren, kunt u problemen ontwikkelen met nierfuncties. Uw nieren kunnen achteruit gaan. Gebruikt u medicatie. Medicatie namelijk pijnstillers, de medicijnen die de dokter voor u heeft voorgeschreven, welke medicijnen dan ook. Als u medicijnen gebruikt, komt het ten laste van uw nieren. Uw nieren lijden eronder. En zoals ik u eerder heb aangegeven in de vorige video, dat je nieren als een filter werkt, hij moet dit ook filteren. Bepaalde van de medicijnen, bijvoorbeeld paracetamol, ibuprofen, die gebruiken wij niet volgens doktersvoorschrift. We pakken het maar raak. Zodra we een beetje ergens pijn hebben of hoofdpijn hebben, pakken we maar raak pijnstillers. Dat gaat ook ten koste van onze nieren. Als we medicijnen, bijvoorbeeld pentaprozol, omeprazol, deze medicijnen gebruiken, dan is dit ook ten koste van onze nieren. Deze twee medicaties moeten we namelijk gebruiken voor 2 weken, 4 weken, niet langer dan dat. We moeten de oorzaak van de problemen aanpakken en niet de symptomen alleen. Die omeprazol en die pentaprozol, die wordt het meest gebruikt bij maagklachten. Mensen die problemen hebben met hun maag. In deze raad ik de mensen aan, gaat u de oorzaak aanpakken. Waaraan ligt het dat u problemen hebt met uw maag? Die aanpakken in plaats van dat u alleen de symptomen bestrijdt. Hebt u de oorzaak aangepakt, dan is het zo dat u niet langer deze medicaties hoeft te gebruiken. Verder is heel gevaarlijk ook de contrastmiddel die in principe gebruikt wordt bij het maken van MRI CT-scan. Het is een bepaalde vloeistof die u ingespoten wordt om bepaalde onderzoekingen te doen. In geval u al problemen hebt met uw nieren, laat de dokter het weten. Laat de persoon die het onderzoek voor u doet het weten dat u problemen hebt met uw nieren. En natuurlijk ook met de resultaten van de lab dient u daar te gaan. En aan de hand van de labresultaten zal zij dan verder beslissen hoe zij dat onderzoek voor u gaan doen. De volgende oorzaak is een passieve levensstijl. Dat u rijdend naar de winkel gaat, dat u zittend werkt, noem maar op. Dit noemt men een passieve levensstijl. Vervolgens alcoholgebruik kan ook leiden tot nierfunctiestoornis. Dat uw nieren achteruit beginnen te gaan ten gevolge van alcoholgebruik. Ontstekingen of inflammatie is ook een oorzaak van nierfunctiestoornis. Gebruik maken van chemische stoffen namelijk namaxone, malathion, glyfosaat, noem maar op. Mistolin, pynol, chloor en nog andere middelen behoren tot chemische stoffen.
En als u verder wilt ingaan op deze aspecten, namelijk diabetes, insulineresistentie, verhoogde bloeddruk of ontsteking en of inflammatie, kijkt u naar mijn vorige video's. Ik heb deze aspecten uitvoerig behandeld. Als je nier achteruit begint te gaan, wordt deze in een bepaalde stadium geplaatst. En er zijn 5 stadia waarin de functies worden geplaatst. Hierbij gaat de arts uw labonderzoekingen laten doen en hij let op een bepaalde waarde en waaruit hij kan concluderen dat uw nierfuncties in achteruit zijn gegaan en in welke stadia hij ligt. Hij wordt in 5 stadium gezet, namelijk stadium 1 let hij dan erop, de GFR, en die waarde moet dan groter zijn dan 90, bent u dan in stadium 1. Hierbij is er sprake dat uw nieren achteruit is gegaan, maar niet zozeer. Vervolgens stadium 2, de waarde moet tussen 60 en 59 liggen. Stadium 3 ligt de waarde tussen 30 en 59. En stadium 4 ligt de waarde tussen 15 en 29. Zo ook tegelijkertijd. Stadium 5 ligt de waarde beneden de 15. Bij stadium 1, 2 en 3 probeert de arts uw nieren te beschermen door de beschadiging tegen te gaan en of te vertragen en de nieren te herstellen. Bij stadium 4 en 5, hierbij gaat de arts proberen u de juiste behandeling te geven door middel van een nierdialyse of niertransplantatie. Bij nierdialyse is namelijk zo dat de functie van de nieren worden vervangen door het apparaat. Bij transplantatie is het namelijk zo dat er voor een andere nier moet gezorgd worden. De behandeling is geheel afhankelijk van in welke stadium uw nieren zich bevindt. Hebt u een gezonde nier en u probeert uw nier gezond te houden voor een lang termijn, moet u dan erop toezien dat u als eerste geen suiker en geen koolhydraten gebruikt. Als u geen suiker en geen koolhydraten gebruikt, beperkt u het risico van insulineresistentie, hoge bloedsuiker en diabetes. Tegelijkertijd zorgt u ervoor ook dat in uw lichaam geen ontstekingen plaatsvindt. Gebruikt u veel groenten. Heel belangrijk, hè? Groenten. Probeert u 700 gram groente per dag te gebruiken. Groente bevat heel veel magnesium en potassium. En potassium is heel goed voor uw nieren. Uw nieren hebben heel veel potassium nodig. Doet u intermittent fasting. Intermittent fasting namelijk dat u 14 tot 16 uur niets eet. U mag wel drinken water of thee zonder suiker. Hiermee geeft u uw nieren de rust en de gelegenheid om zichzelf te herstellen. Uw passieve levensstijl gaat u aan moeten pakken door middel van krachttrainingen. Gaat u krachttrainingen doen en hierdoor gaat u uw spieren opbouwen. Voldoende rust is ook heel belangrijk. U gaat voldoende moeten uitrusten. En als u voldoende gaat uitrusten, gaat in uw lichaam cortisol vanzelf droppen. Wat maakt eigenlijk dat u ook geen kans gaat hebben op ontsteking. En als u geen ontsteking hebt, gaat uw bloedsuiker en bloeddruk en noem maar op stabiel blijven. Gebruikt u medicatie zo nodig? Medicatie zo nodig. Waarom ik zeg zo nodig is, gaat u niet zomaar een paracetamol pakken, gaat u niet zomaar een ibuprofen pakken, gaat u niet zomaar maagtabletten gebruiken of maagpap gebruiken. En als u medicijnen gebruikt, volgens doktersvoorschrift, pakt u uw levensstijl aan. Gaat u een gezonde levensstijl aan en dat gaat maken dat u ook niet zoveel afhankelijk van medicijnen hoeft te zijn. Gaat de dokter uw medicijnen zelf moeten bijwerken, namelijk verminderen. En dan gaat u ook op korte termijn dan uw medicijnen stoppen. Als het niet nodig is. Als uw bloedsuiker stabiel is, als uw bloeddruk stabiel is, als u geen andere problemen hebt, dan gaat de dokter sowieso uw medicijnen stoppen. Dus medicijnen is voor korte termijn. Als u alcohol gebruikt, stopt u met alcohol en stop gebruik van chemische middelen. In gevallen echt nodig is om gebruik te maken van chemische stoffen, gebruikt u dan veiligheidsmiddelen, namelijk handschoenen, mondkapje, schoenen, noem maar op. Dit was in het kort hoe u uw nieren moet gezond houden.
Als u meer informatie nodig hebt omtrent uw nierfuncties, plaats u deze in de opmerkingen en vergeet u deze video niet te delen. Dus deelt u aan uw naasten en dan tot de volgende keer weer. Doei doei!